ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Zit hij nu soms in schat, die fluistert dat is dat en in nerveus gelach. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Dat je met mij naar huis bedenkt en tot ucht toes nog eerst een afwas wacht. Mijn vrouw wordt 2 weken weg. Op zich is dat geen goed niet slecht. Maar om te wassen en te strieken en te steuben, daarvoor wil ik zo geren toch een hulp hebben. Dus had ik een gezellig idee. Ik ging s'avonds naar het café. Ik gaf daar een rondje of 3 en riep dan zeg lui hurens hey. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Zit hij nu soms in schat, die fluistert dat is dat en in nerveus gelach. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Dat je met mij naar huis bedenkt en tot ucht toes nog eerst een afwas wacht. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Zit hij nu soms in schat, die fluistert dat is dat en in nerveus gelach. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Dat je met mij naar huis bedenkt en tot ucht toes nog eerst een afwas wacht. De luiacht die dachten heel Gent, maar zo'n dame die ging met mij met. Om te wassen en te strieken en te steuben, om met hoes te potsen wie ik het wou hebben. Daarna ging ze braaf naar haar huis, maar kom straks niet vrouwke weer toes. Dan zeg ik je liever maar nee, bij de zaak hij zo opgeruimd heet. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Zit hij nu soms in schat, die fluistert dat is dat en in nerveus gelach. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Dat je met mij naar huis bedenkt en tot ucht toes nog eerst een afwas wacht. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Zit hij nu soms in schat, die fluistert dat is dat en in nerveus gelach. Ik ben alleen vannacht. Wie had dat ooit gedacht? Dat je met mij naar huis bedenkt en tot ucht toes nog eerst een afwas wacht. Ik ben alleen